uitzondering zijn, zeg maar. Met ons werk hebben wij toestemming gekregen om de keuring te draaien. Kijk. Dus dat mensen dus gewoon met zijn hond kunnen gaan werken, zeg maar. En daarom ben ik geïnteresseerd. Oké. Want u zegt inderdaad, mag ik je zeggen trouwens? Ja. Jij zegt, in verband met ons werk wordt er een uitzondering gemaakt. Leg even uit, waarom wordt er voor jullie een uitzondering gemaakt? Ja, omdat wij in de beveiliging werken. Hè? Wij zijn toch wel een... Ik heb hier eigenlijk geen zin in. Dus ik word even een film van kijken. Ik ben net wakker. Wij ook! Ja, dat is fijn, maar... Ja, hoe moet ik dat uitleggen? Hetzelfde als de mensen in de zorg, hè? Dus eigenlijk een beetje hetzelfde verhaal. Kijk, wij moeten dadelijk met oud en nieuw gaan handhaven op bijvoorbeeld het vuurwerk. Of mensen, niet te veel mensen binnen en dat soort dingen. Dus wij staan net als... Nou ja, niet net als, maar wij staan net als de politie wel in contact met de mensen. Dus wij moeten ons honden gecertificeerd hebben, anders mogen wij niet werken. Nou, want ik vroeg me net af, wat moet er dan in deze tijd in godsnaam nog beveiligd worden? Ja, de meeste dingen zijn dicht natuurlijk. Maar net wat jij zegt, en dat vind ik wel iets wat hout snijdt. Vuurwerk, daar moet op gehandhaafd worden. Toch? Ja, normaal gesproken wel. Dus jij loopt dadelijk met oud en nieuw, loop jij rond met de hondjes? Nee, ik ben vrij. Ik ga het risico niet lopen. Mazzelaar. Ja. Nee, hoezo? Je zegt ik ga het risico niet lopen. Ik ga het risico niet lopen. Zeker in deze tijd. Mensen zijn zo agressief, ook naar mij toe, naar de honden toe. Ik heb geen zin in een bijtincident, daarvoor heb ik mijn hond niet bij. Zo moet je het eigenlijk zien. En wat bedoel je met een bijtincident? Dat mensen jou bijten? Ja, dat mensen mij op komen zoeken om kwaad te doen. En ik heb mijn hond bij, puur bescherming voor mezelf natuurlijk. En dat doet hij ook? Hij beschermt jou? Ja, alle drie. Ja. Maar dus, dat is toch erg. Want je hoort en je leest het nu op dit moment heel vaak, hè, dat mensen ook ambulancemedewerkers nog erger dan normaal, en dat is al triest, te maken hebben met de korte lontjes van mensen. Maar dat ervaar jij dus ook? Ja, zeker weten waar. Ja. Het is maar net hoe je mensen aanspreekt natuurlijk, maar ja, we zijn een vrij land en iedereen mag vinden wat hij mag vinden. En, op social media. Ja, dat is helemaal een rampscenario. Ik heb van de week nog een film zitten kijken over de social dilemma. Ik raad hem aan hoe ver dat het kan gaan, hoe mensen je kapot kan maken met social media. Ja. Dus, het afvoerputje van onze samenleving, hè? Social media. Daar kun je trouwens van. Ja. Hey, waarom ben je dit werk gaan doen? Ik heb van mijn hobby mijn werk gemaakt. Oh, wat goed. Ik ben trainer van honden, zeker ook in deze tak sport met bijtwerk en dat soort dingen. Ja, dat is wel mijn ding. En ik dacht, de loopbaan naar politiehondengeleider, dat is iets langer als 10 jaar stappenplan. En daar had ik geen zin in. Dus toen ben ik eigenlijk gewoon gezegd van, joh, ik ga de beveiliging in en dan kan je ook met je hondje gaan werken. Ja, ben je een kleine zelfstandige? Ja, ZZP'er. En ook in coronatijd gaat dat dus door? Ja, het gaat door, alleen we hebben nou een hoop minder werk natuurlijk. Er wordt voornamelijk veel beambtenwerk uitgevraagd in plaats van hondengeleiderwerk. Dus we hebben nou geen evenementen meer en het is allemaal maar minimaal. Ja, en ze moeten even goed eten, die hondjes, hè? Ja, kun je trouwens van, ze zijn vrij duur. Maar ik vind het niet erg, want ik zeg al, ik heb van mijn hobby mijn werk gemaakt. Dus ben ik niet aan het werk, dan ligt het bij mij gewoon op de bank. Dus, Want in hoeverre was dat dan een hobby? Fokte je honden? Nee. Ik ben wel echt trainer. Ja. Vanaf, ik heb mijn papieren gehaald op instructeurbasis. En als hobby? Ja. En wanneer... Nou ja, niet als hobby. Ik heb daar mijn opleiding voor gehad natuurlijk. Ik heb ook op de groenschool gezeten, om het dan zo maar te zeggen. Puur dierhouderij en veehouderij. En dan kun je eigenlijk zelf specialiseren bij je opleiding. Dat heb ik met mijn handen gedaan. Was jij vroeger ook altijd al bezig met beestjes? Altijd. Ja, kom je uit een nest waar ook altijd huisdieren rondliepen of boerderijen? Ja, wel honden, maar niet boerderij iets of zo. Nee, dat niet. Maar ja. En had jij ook altijd zoiets van mijn honden moeten goed luisteren? Ja, dat moet wel, ja.
Dat is wel noodzakelijk. Ja. Nu wordt het voor mij nou wel moeilijk, omdat ze alle twee loop zijn. Dus dan luistert het nog niet zo goed. Nou, dan hebben ze die oren, die batterijen, die doen het niet. Dus, die batterijen van die oren doen het niet. ja. Je zei net, ik heb er 3 bij me. Ja. Moeten ze alle 3 gekeurd worden? Ja. Of zijn het alle 3 Nee, 2 zijn gecertificeerd en de andere is een opleiding. Die is nog jong. Mijn jonkie. Een jonkie. Ja, een puppy. Maar is dat een jonkie ook van... Nee, ik heb alleen maar teven. Dus, En wat voor merk is het? Wat jij... Ras. Het is een ras. Was een grapje, hè? Ja. Nee, ik heb een Hollandse herder en 2 Mechelse herders. Oké. En dat gaat altijd goed, Nederland-België, ja? Ja, tot nu toe nog wel. Gisteravond het social media verhaal Nederlanders niet toegelaten zag bij België. Dan stoot je me ook tegen het verkeerde been aan, zeg maar. Niet dat ik in België kom, maar ja. Hey, is dat voor die honden nou... wat moeten ze doen om gekeurd te worden? Ik ben keurmeester, ik ben terreinleider, dus ik heb wel haast. Ik ben nou eigenlijk We zijn zo klaar. Nee, oké. Wat was je vraag? Wat moeten de hondjes doen? Ja, van alles. Zoeken van kleine voorwerpen. We moeten breektuigen zoeken. Wat zijn breektuigen? Breektuigen, een knipschaar of een metaal, zo'n grote koevoet of een hamer Waar lui mee inbreken? Ja, waar lui mee inbreken. Die gooien we dan op 75 meter ergens in de bosjes. En dan is het aan de hond om aan te geven van ik heb hier iets gevonden. Ja. Ja, dat dan. En een overval. Dus dat is het bijtwerk, zoals we het allemaal zeggen. Hè? Dus dat je overvallen wordt naar aanleiding van een stukje surveillance van een gebouw of watsoever. Hè? Kijk, dan kan je ook verrast worden en dat noemen ze dan de overval. De hond moet stil zijn, moet blijven liggen, springen, een trap lopen en appel. Dus het goed luisteren op links en rechts en volgen. Ja. Ja. Kun je de blafbatterij er ook uithalen uit zo'n hond? Of is dit nou gewoon enthousiasme? Nee, dit is eigenlijk gewoon omdat ze jullie stemmengeluid niet horen. Dus, of nog niet kennen, dus daar reageren ze. Eigenlijk zijn ze dus nu al bezig om Ja, jou te beschermen. ja, op het moment dat ze bij mij in de auto zitten, weten ze, hey, we gaan werken. Ja, dat is echt waar. Ja. Vinden ze het leuk? Ja. Ja? Ja, zeker weten waar. Ja, je hebt geluk gewoon. Ik heb nou net mijn Hollander in de auto gelegd. Die liep los, maar... Nou ja, dat was eigenlijk ook de reden waarom we gestopt zijn. Ja. Omdat we zagen daar wat activiteit. Ja. En we zagen jou hier. En volgens mij werd er nog eentje even uitgelaten. Ja, de andere 2 moet ik ook nog uitlaten. Dus, ja. Oh, voordat je daar naartoe gaat, moeten er nog 2 even... Ja, even plassen. Even snel een plas doen. Ja. En dan, want als ze moeten plassen, kunnen ze niet goed werken? Nou, dat niet, maar... Of leidt dat af? Het is een keuring, hè? Dus je moet wel zorgen dat je hond niet de behoeftes gaat doen op het zoekveld, want dan is hij niet bezig met haar werk. Dus ja, het is wel belangrijk dat ze wel zijn werk doen als dat gevraagd wordt. Zeg je moet aan alles denken. Ja. Geen eten geven voordat je gaat trainen en dat soort dingen. Waarom niet? Omdat je dan kans hebt op een maagkanteling, dat soort dingen. Een maagkanteling? Ja, dat zijn allemaal die dingen. Ja. Je dus moet overal over nadenken. Maar wat gebeurt er met een hond als een maag kantelt dan? Ja, dan kun je naar de dierenarts, want alles kost veel geld. Ja. Ja. Ja, maagkanteling, afhankelijk van hoeveel brokken dat je voert, hoe actiever dat ze zijn. Ja, als je geperste brok hebt, dan blijft het onder in de maag hangen. Gaan ze rennen en dan krijg je de zwaartekracht in die maag, dat gaat dan draaien en dan noemen ze dan een maagkanteling. Ja. Nu kennen we allemaal eigenaren van honden die zeggen van ja, dat doet hij anders nooit of heeft hij nog nooit gedaan. Erger jij je wel eens aan het gedrag van andere hondeneigenaren? Ja, zeker weten waar. Dat is echt een ramp. Ik ga heel even uitlaten. Ja joh, laat me lekker... Kom meisje. Dit is een Hollandse? Nee, dit is een Mechelse. Dat is de Mechelse. Dit is een echte Belg, ja. Een echte Belg. Ja. En die is loops, dus die lust van alles en die is overal mee bezig, behalve wat ze moet doen. Dus passen. Ja. Maakt dat dan zo'n keuring extra lastig? Ja. Ik doe met haar ook niks hoor, als ze loopt is. Oh. Nee, daar heb ik gewoon niks aan. Dat doet gewoon helemaal absoluut niet wat ze moet doen. Maar mag je dan dat hondje niet gebruiken nu voor... Voor het werk wel, maar niet voor de keuring. Oh, nee. Kijk, daar is de plas. Ja. Nou,
Nee. Kom. Dat was ook niet echt om over naar huis te schrijven. Nee, ze had thuis ook al even geplast. Maar ja, ze zitten nou een paar uurtjes in de auto, dus plassen. Ja. Maar je zegt, het is diep triest, af en toe, het gedrag van andere hondeneigenaren. En waar erger je je dan het meest aan? Dat doet hij nooit. Of hij zegt, dan laten ze de hond loslopen en dan kunnen ze het woord kom hier nog niet. Of ja, van alles eigenlijk. Dus plassen, meisje. Ze hebben heel veel dingen hoor, moet ik zeggen. Dus, en wat zouden mensen dan eigenlijk moeten doen als ze een hond kopen? Investeren in een goede opleiding? Ja, als je de sport ingaat wel. Kom. Ik loop die kant op hoor. Ja. We lopen alleen maar gras eten, dus ze doet niks. Nee, puppycursus, hè? Een beetje kennis opdoen van een hond. Hoe communiceert hij? Hoe gebruikt hij zijn neus? Dat soort dingen allemaal. Daar eigenlijk al een beetje qua werken, een beetje het kinologische verhaal. Hè? Er zit veel kennis in. En daar komt de rest. ja, moet toch gedaan worden, hè? Ja, moeten wij ook, hè? Gelukkig wel. Nee, maar het is altijd veel onkunde van mensen. Hoe richt je een hond af bijvoorbeeld? Er zit altijd veel onkunde in. Dus, maar zegt het gedrag van een hond dan ook vaak veel over de eigenaar? Kom hier, andere kant. Ja? Ja. Kijk, ik ben geen fan van mensen, dus daarom werk ik met honden. Ja. Nee. Ja. Maar dat is vaak, hè? Ja, De echte dieren, Nee. mensen, die gaan liever met dieren om dan met mensen. Ja. Nee, zij hier plaats. Zij werkt heel graag voor mij en dat is belangrijk. Dat vind ik belangrijk. Ze moet goed te werk kunnen doen en de honden moeten graag voor mij werken en dat doe ik ook. Dan ben ik ook goed voor een hond, zo zeg maar.